Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over wat er gisteren in het Witte Huis is gebeurd. Want ja, dat is eigenlijk ongekend wat daar gebeurde. En er was een persmoment. En in dat persmoment was er een gesprek gaande tussen Zelensky en Trump. En op een gegeven moment kwam Zelensky op het feit dat hij Poetin niet vertrouwde en dat Poetin eigenlijk een oorlogsmisdadiger was. Dat pikte Trump niet. En toen ontspoorde het. En toen kwam er iets wat er uit de luier van Trump tevoorschijn is gekomen. Ik geloof dat het J.D. Vance heet. Die kwam ook nog eens een keertje en die gooide olie op het vuur. Ja, toen ging het helemaal mis. De zaak ontspoorde. Daar waar ze aan het eind van het verhaal het contract hadden moeten tekenen, want het lag al klaar, is Zelensky weggegaan. Ja, dan wordt er gezegd hij is weggestuurd. Nee, Zelensky is direct weggegaan, had geen trek meer om nog te tekenen. Want dit ging gewoon pertinent niet goed. Je kan Amerika niet vertrouwen. Er is totaal geen gevoel vanuit Trump of J.D. Vance voor waar Zelensky staat. En er is eigenlijk hij wordt gezien als minderwaardig door Trump en J.D. Vance. Als niet op hetzelfde niveau als Rusland en de Verenigde Staten. En hij moet zich dus maar onderwerpen. Nou ja, dat gaat gewoon pertinent niet gebeuren. Hoe dan verder? Nou, de vraag is of Trump zich dit morgen nog kan herinneren. Trump kan, zoals het er nu voor staat, zijn beoogde Nobelprijs voor de Vrede, die hij heel graag wil hebben, want Obama heeft hem ook, die kan hij wel op zijn buik schrijven. Nou, als hij zich dat realiseert, dan zal hij misschien zeggen, ja, ik moet toch nog iets gaan proberen. Maar het vertrouwen is weg. En dat vertrouwen gaat de aankomende week nog veel verder weggaan, want Trump wil ook met Mexico en Canada ruzie zoeken. Dus ik heb het idee dat heel veel landen, Europa, Canada, Mexico, Australië, Nieuw-Zeeland, Zuid-Korea, Japan, misschien ook wel Taiwan, dat die zullen zeggen van ja, wij kunnen niet meer van de VS op aan. Wat kunnen wij nog samen betekenen om de gevaren die er zijn, het is niet zozeer een vijand, maar de gevaren die er zijn vanuit een China en vanuit een Rusland, om die toch samen het hoofd te bieden. Want die gevaren zijn er. Nou, bij Rusland is het natuurlijk heel acuut, want die oorlog is nog steeds gaande. En bij China, ja, Taiwan kan het nou wel shaken, hè? Want die weten nu van, die Trump die gaat niks doen. Dus China kan gewoon zijn moment bepalen waarop ze Taiwan binnenvallen. Dus hou daar maar rekening mee dat snel gaat gebeuren. En snel kan zijn binnen een paar maanden. Maar binnen 3 jaar lijkt het nu wel dat Taiwan aangevallen gaat worden door China. En dan gaat de VS niks doen. Xi zal dit willen doen zolang Trump er nog zit. Want hij weet, onder Trump gaat Amerika niks doen. Xi moet dit geregeld hebben, afgerond hebben, voordat er eventueel een volgende president komt. Als er in Amerika nog volgens vrije verkiezingen een nieuwe president komt. Want de overheid in de VS wordt nu op een heel snelle manier uitgekleed. En de vraag is dus of die overheid over 4 jaar nog in staat zal zijn om een verkiezing te organiseren. Laat staan dat ze het zou willen, maar zelfs nog in staat zijn. Het gaat nu heel hard. En wat er eigenlijk nu zou moeten gebeuren, in mijn ogen, is dat die ambtenaren die iedere keer mailtjes krijgen, je wordt ontslagen, je wordt niet ontslagen, je wordt wel ontslagen, je wordt niet ontslagen, dat die zegt van stop maar, ik ga wel weg. En dan massaal. En dat vluchtleiders, dat die massaal zeggen van oké, je wil ons weg hebben, dan gaan we nu weg. Dan stopt alles. Dan houdt alle vliegverkeer per direct op. En ik denk dat dat nodig is, dat er nu in Amerika gezegd wordt, ja, dit kan niet meer. Maar ja, of Amerika dat doet. Kijk, uiteindelijk heeft 35% van de bevolking gekozen voor Trump. 49% van de mensen die mochten stemmen, die hebben gestemd, hebben daadwerkelijk gestemd op Trump. Dus dit is wat die Amerikanen wilden. En ja, dan zou je daarmee moeten leven. Maar willen ze het nog steeds? Want op video zie je steeds vaker op internet mensen die zeggen, ja, ik heb voor Trump gestemd, maar dit vroeg ik niet. Ja, nou ja, dan had je beter moeten opletten.
Ja, dus het is dan heel erg jammer. Maar goed, uiteindelijk zitten we er wel mee. Want de wereld ziet nu dat Amerika geen betrouwbare partner meer is. En wat nu? Zelensky zal als een gek nu moeten kijken hoe staat Europa ervoor. Kunnen en willen ze me daadwerkelijk helpen? Want Zelensky is niet machteloos. Als hij maar geld heeft, kan hij heel veel wapens kopen of ontwikkelen in Oekraïne. Maar er is geld nodig. Er is gewoon keiharde cash nodig om dat te kunnen betalen. En dan kan hij heel veel wapens ontwikkelen. Dus ze zijn dus niet kansloos. Maar ze zullen hun strategie moeten aanpassen als Amerika zegt: wij willen helemaal geen wapens meer aan jullie verkopen. De vraag is of Amerika dat wil. Want het is een heel lucratieve handel gebleken. Al die wapens die naar Oekraïne gingen. Dat Trump er een potje van maakt, ja, dat is dan iets anders. Maar die wapenhandelaren, die zullen deze deal niet weg willen hebben. Dus het is de vraag of dit een tijdelijke terugslag is, of dat de VS nu echt in het kamp van Rusland is gekomen. Nou, dat laatste, dat geloof ik pertinent nog niet. Want dan heb ik de hoop dat er daadwerkelijk toch wel Amerikanen opstaan van nee, maar dit is niet wat we willen. Ook mensen die op Trump gestemd hebben, die zeggen van nee, we gaan niet aan het kamp van Rusland zitten, want dat is het verkeerde kamp. Want dan sta je aan de verkeerde kant van de geschiedenis. Maar dat zal Trump een worst zijn. Dus dat is dan wel een punt. En J.D. Vance ook. Maar ja, ik vind J.D. Vance echt, ik zei het net al, als je een smerige luier hebt en je trekt het open en je ziet J.D. Vance en denk oh ja, daar zat je. Echt, ik vind het zo'n walgelijk stukje van, ja, we noemen het maar mens, maar ik zou het eigenlijk geen mens willen noemen, die J.D. Vance. Wat een walgelijke vent is dat. En ja, goed, de ruzie tussen Trump en Zelensky, die was ja, gewoon gebleven zo van oké, het valt wel mee, we hebben even een oneenigheidje gehad als die J.D. Vance er niet mee bemoeid had. Maar juist door die J.D. Vance is de zaakje helemaal ontspoord. En die man die spoort gewoon pertinent niet. Maar ja, goed, we hebben het er maar mee te doen, vrees ik. En ja, nu de oorlog. Ja, het ziet er even slecht uit in het Kremlin. Dus de champagne is opengegaan gisteren. Dit was natuurlijk het mooiste wat kon gebeuren. Ik heb gisteren de video gemaakt. Ja, de bedoeling was voor iedereen dat we gaan daar een contractje tekenen. Geen veiligheidsgaranties van de VS, dat allemaal niet, dat weet je. Maar we gaan het contractje tekenen en zo is het. Ja, zo is het pertinent dus niet gegaan. Ja, daar had dus niemand verwacht. Dit wat er nu is gebeurd, is in 80 jaar niet gebeurd. Zo ga je niet met andere presidenten om. Maar ja, dat heeft Trump en J.D. Vance hebben dat gewoon pertinent nog niet begrepen. En de ambassadeur van Oekraïne zat ook echt zo van ja, wat er hier gebeurt, dit geloof ik niet. Ja, dat is ook zo. En daar kon Zelensky niets aan doen. Het is echt het feit dat dit door met name J.D. Vance, maar ook door de leugens van Trump, is dit ontstaan. En Zelensky heeft zich goed gehouden. Hoe vervelend het ook, je had het graag anders willen zien. Maar de vraag is achteraf, hebben ze hem gewoon een oor aangenaaid bewust? Of is het gewoon de onervarenheid en dementie van zowel Trump, nou, dementie niet van J.D. Vance, dat is een onervarenheid en gewoon een despicable human being zijn. Maar die combinatie, is dat dan het punt? Ik hoop dat het slechte karakter van J.D. Vance en Trump is geweest die dit veroorzaakt heeft. En niet dat dit een vooropgesteld plan was. Want als dat laatste het geval is, dan zit Trump al helemaal in team Poetin. En ja, je ziet dat hij daar wel heel erg veel sympathie mee heeft. Maar of Amerika helemaal in dat kamp zit, nee, daar ga ik gewoon niet van uit. Maar het is echt, ik stond ervan te kijken wat er gisteren gebeurde. Dan wil ik erbij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe.